Als volgende zullen we de vleugelsnelheid gaan animeren en dat is ook weer een hele riedel aan keyframes die we zullen moeten plaatsen. Dus we beginnen er meteen aan en we beginnen op 3.23. En dan zijn we dus onder het kopje vleugelsnelheid. Daar druk ik de stopwatch voor slider in en die geef ik de waarde 6,73. Ik ga meteen ook in mijn controleer vlinderlaag. Ik ga die eventjes dicht en terug openklikken. En dan hier, die heb ik al geanimeerd. Die zet ik eventjes toe, maar mijn vleugelsnelheid die ben ik nu aan het animeren. En je ziet hier dat het eerste keyframe al geplaatst is, want dat heb ik zo net gedaan. En zo gaan we dan verder. De volgende staat op 4.23 en die krijgt de waarde 8,99. Dan de volgende is 5.24 en die krijgt de waarde 5,63 mee. Dan de volgende is de 704 en die krijgt de waarde 1 mee. Dan zitten we alweer over de minuut, dat is 1:00:12 en ook die krijgt de waarde 1 mee, dus ik druk hier vooraan op het diamantje tussen de twee pijltjes. Dan ga ik naar 1:01:21 en de waarde is 1,84. Volgende is 1:03:06 en die krijgt de waarde 1,59 mee. De volgende 1:05:14 en dat blijft 1,59, dus ik druk hier op het diamantje. Dan ga ik naar 1:06:14. Die krijgt waarde 1,35 mee. Dan ga ik naar 1:07:17. Dat was niet de juiste. 1:07:17. En dat wordt weer 1. Volgende wordt 1,42:05. En die krijgt als waarde ook 1 mee. Dus ik ga op het keyframe tussen de twee pijltjes klikken daarvoor. Dan 1:43:10. En daar geef je de waarde mee 1,31. Dan gaan we naar 1:44:15. En daar is de waarde 1,5. Dan hebben we 1:47:02. En daar hebben we waarde 1,49. Dan heb ik 1:48:07. En de waarde wordt daar 1,34. Dan gaan we naar 1:49:08. En daar wordt de waarde 1. Dan gaan we naar 1:50:22. En daar wordt dat 0,97. Dan gaan we naar 1:52:02. En de waarde wordt 1,28. Dan gaan we naar 1:53:07. En daar wordt de waarde 1,47. Dan gaan we naar 1:55:10. En de waarde wordt 1,46. Dan gaan we naar
56, 15. En daar wordt de waarde 1,31. Dan gaan we naar 1,57, 17. En daar wordt de waarde 1. Dan komen we al boven de 2 minuten uit. Dat wordt 2,32, 10. En de waarde blijft 1, dus we drukken hier op het diamantje voor slider. Dan gaan we naar 2,33,15. En daar krijgen we als waarde 1,16. Dan gaan we naar 2,34,20. En daar wordt de waarde 1,27. Dan gaan we naar 2,36,23. En daar wordt de waarde 1,27. Dat is dezelfde waarde, dus we drukken het diamantje vooraan in. Dan gaan we naar 2,38,02. En daar wordt de waarde 1,17. En dan gaan we naar 2,39,05. Daar geven we als waarde 1 mee. Als volgende gaan we naar 2,40,10. En daar wordt de waarde opnieuw 1, dus we drukken het diamantje vooraan in. Dan gaan we naar 2,40 en dan eindigen we op 22. En daar geven we als waarde 1,07 in. En tot slot gaan we naar 2,44,00 en geven we als waarde 1,35 mee. Oef. Dan zijn we er weer doorheen. En dan moeten we de keyframes nog de juiste vorm geven. Je ziet dat die voor de eerste allemaal, zal ik maar zeggen, dat die allemaal op easy ease staan. Behalve de laatste twee, die hoeven niet meer via easy ease gedaan te worden. Dus wat doe ik? Ik krim dit wat in. En ik ga proberen een poging te doen om de juiste allemaal te selecteren. Ik hoop dat dit klopt. Ik ga eens uitzoomen. En dan zie ik heb ze allemaal, bijna allemaal geselecteerd. Ik ga proberen of ik die er nog bij kan nemen. Voilà, met de shift-toets kan je er nog bij komen te selecteren. Dus ik heb ze nu allemaal geselecteerd, behalve de laatste twee. En dan kies ik rechtermuisknop Keyframe Assistant en dan kies ik voor Easy Ease. En uiteindelijk, wou ik niet zeggen, maar dan worden alle keyframes omgezet in Easy Ease, zoals je kan zien.